Er is niks lekkerder om frietjes te combineren met een gefrituurde oesterzwam. Vandaag ga ik ze bereiden door ze eerst door de helft te snijden. En nogmaals door de helft. Dan hebben we hele mooie partjes. En deze gaan we zo snijden totdat we klaar zijn. En het mooie van deze frietjes is dat ik ze straks in de oven ga bereiden op 200 graden en ga ik ze een half uur roosten. Ik doe een klein beetje olie erop en dan ga ik ze even goed masseren. Dat zorgt ervoor dat de olie overal over de aardappels komt. Deze heerlijke rozemarijn die ga ik eerst netjes eraf halen en dan ga ik in kleine stukjes hakken. Knoflook gaat ook erbij. In zijn geheel 4 stuks. Een beetje olie erbij. En dan doe ik deze ook samen bij de aardappels. En dan mogen de aardappels de oven in. Zout op je krieltjes is lekker, maar wat nog lekkerder is rozemarijn met zout. Eerst de rozemarijn erin, netjes. Een beetje zout, ongeveer 1 theelepel. Een klein beetje sprinkelen eroverheen. Een goede combinatie is de mango samen met de scotch bonnet of de ajuma peper. Dus die ga ik samen bij elkaar doen en dan hebben we straks een basis voor onze mango spicy mayo. Om een goede mayonaise te maken ga ik ze eerst de dooiers eens goed prutsen en dan ga ik geleidelijk de olie erbij doen. En zo hebben we een hele mooie smeurige mayonaise. En dan gaan we onze mix maken, mango en de pepers. Dat is dan 1. En dan heb ik hier een hele mooie ajuma peper. Die snij ik door de helft om bij de mango te doen. Je kan ervoor kiezen om een hele peper te gebruiken, maar dat is eigenlijk eigen verantwoordelijkheid. Als deze helemaal goed gemalen is, dan doe ik het samen met de rest van de mayonaise. En nu om alles heerlijker te maken, heb ik hier een paar ingrediënten om een hele lekkere coleslaw te maken. En dan kan je het geheel gaan raspen. De komkommer ga ik nu eerst door de helft doen. En dan haal ik de zaadjes eruit. Dat doe ik op een makkelijke manier met de lepel. Dan kan je alles netjes eruit halen. En als laatst halve rode ui erbij. Voor de dressing gebruik ik 6 eetlepels yoghurt, 5 eetlepels mosterd mayonaise, een beetje suiker, dat is dan 2 theelepels, 1 theelepel azijn en 1 theelepel zout. Heerlijke coleslaw. De ster van deze dag zijn deze mooie oesterzwammen. Je kan ze goed gebruiken als vervanger van een kip. En zo ga ik eerst al de oesterzwammen breken in stukjes. Ik heb hier 2 schalen, eentje voor het beslag en andere voor de droge mix. Ik ga eerst de bloem erin. Ik heb hier een mix van knoflook, ui, zout en suiker en die gaat samen in de eerste schaal. En voor de tweede schaal gebruik ik knoflook, gerookte paprika, cayennepeper, tijm en zout. Nu dat we die 2 schalen hebben, ga ik dan bij de eerste schaal, die het beslag is, ga ik er melk bij doen. Een goede mix heb om je beslag mee te maken. Mijn beslag is klaar en ook de droge mix is klaar. Dan ga ik nu een paar van de oesterzwammen erin doen. En dan ga ik ze bedekken onder het beslag. Uit het beslag en in de droge mix. En dan leg ik ze voorzichtig erin. Vaak als je de oesterzwammen erin doet, dan gaan ze eerst naar de bodem toe en daarna stijgen ze naar boven. En als ze op de oppervlakte blijven liggen, dan weet je dat ze al bijna klaar zijn. De gefrituurde oesterzwammen zijn klaar en dan ga ik zo mijn bord opmaken. Speciaal voor jullie gefrituurde oesterzwam met krieltjes uit de oven, coleslaw en spicy mango mayo. Dude, this looks straight fire. Wow. I really want to eat this. Yes?
Yes. you will try later. The texture of the fried mushrooms is incredible. That looks I can amazing. already tell. The Crust. smell is incredible. How do you say this looks delicious in Dutch? Super douchey. Super douchey. Yes.